Nederland gaat deze wedstrijd winnen. Wie moet er zien aan? Ze moeten winnen. De bal is rond en je wil al je graag winnen. Winnen ze net de vlakje bloeien. Westerings. Witte het wel. Hup Holland! Hey! Ik ben aardig in stemming. En ik hoop dat ze de volgende wedstrijd even weer winnen. En dan zit de kans in dat we eventueel wereldkampioen worden kunnen. Want we in het begin hebben zij, Nederland zit in een sfere pool. We moeten afwachten dat ze rijden. Maar het zijn juist het voetballen gaan. Ze zitten dat er nog wel behoorlijk vier komen. Binnen de vrouw wat tevreden. Ik ben wel tevreden, maar ja, die kansen die zal je meestal dat is kan. Maar dan hier we volle meer wonen. Maar ja, verder je moet maar even afwachten. Ja, Johien er wel meer van verwachten. Ja, ik hier er wat meer van verwachten, ja. Maar ja, Bergie het mis. nou ja, doet ze die scheidsrechter, ja, doe ik weet voor in, want doet er die vent met zijn jermtak en dan bij die stratappel, nou, ik zie hier voor de reerkaarten, man. Toen die 1-0 voor Polen erin ging, wat wie het gevoel toen? Nou, toen hie ik het net meer, hè. Ik zie het zo. Ik denk, nou gaan we de boord in. Dit is net best. En verdikken, nou, daar, we zitten nog een keer in. We hebben net met de haren natuurlijk, hè. Razen. En ik ga hem de voeten zo wat stukken kopen, want ik denk, ja. Maar toen wie het nog 1-1, gelukkig wie der onze reddende engel Wout Weghorst. En Jo bent volgens mij wel wat fan van Wout Weghorst. Wat wie het gevoel toen hij toch nog die 2-1 erin zitten. Ja, het is een hele goede speler. Alleen je hebt net te lang mee niet. Normaal gesproken hier de beter niet al uur aan mij gaan kennen. Misschien dat het al nagelopen volgende weer. In je hempie staan. Nu krijgen de Nederlandse elftalspelers altijd een siever. Wie vonden jou nou het slechtste en wie vonden jou nou het beste? De slechte speler dat is Reinders op middenveld en die moet eruit zo gauw mogelijk. En dan moet Simon naar het middenveld en Bergkamp naar de linkerkant. De slechtste, dat is weer Reinders. Ja. En de beste, dat is Simons. Veerman, ik wil een beetje, maar Simon die staat er bovenuit. Dat is een jong jonkje en nou, die had het inzicht nog volle meer. Simon en Veerman. Ja. Beide wedstrijden speelden die er weer. En ik vond de keeper Egmond erachtig, want die had een mooie redding maken. Nou ja, ik ben er wel mee eens, maar ik vond die Geppo, die vond ik wel aardig knap. Ja. Had ik net een doelpunt maken? Die Geppo had ook echt een doelpunt maken. Ja, die van AZ, die had een doelpunt. Ja. Ja. Ja, die vond ik echt wel, Ja, wel aardig knap, hè? Ja, hij had in de finale, maar dat ze even kampioen werden, dat is nog al bakje. Maar wie hebben we naar die andere verenigingen? Nee, ik leeuw het net, maar als ze op tweede en derde plek komen, vind ik wel knap. Ja. Ja, Jerry, Jo bent het mee eens? Ja, helemaal. Wij worden geen kampioen. Dat kan het. Oostenrijk, dat is zo'n scherpe ploeg, jongen. Nou, werkelijk, en dat is de laatste wedstrijd waar wij dan zien spelen moeten. Dus, nee, dat redden we net.